Met dit filmpje op de landelijke en regionale televisie wil Friesland de Waddeilanden als toeristisch speerpunt presenteren. Want vooral de inwoners van Midden- en Zuid-Nederland weten de eilanden nog net echt te vinden. Met Bas Westerwil als ambassadeur moet dat verrooien. En zal de campagne met name vooral jongens spreken matten. Uit onderzoek blijkt iedere keer weer dat vrouwen in meerderheid bepalend zijn voor de keuze van vakantie en vrije tijd. Er zijn gezinnen waar het zelfs 100% is, kan ik u verzekeren. Maar gemiddeld in Nederland is het 76% dat de vrouwen het bepalen. Dus wij richten ons vooral op vrouwen. Want als de kinderen het naar de zin hebben, dan hebben de ouders het naar de zin. En dat hebben de moeders meestal meer in de gaten dan de vaders, blijkt in onderzoek. Vandaar vrouwen en ook libelle zomerbeurs en dat type activiteiten. Oer de simmer had de eilanden noer het generaal net te klein. In het voor- en nijseizoen kunnen er meesken bij. Op de eilanden klinkt ik negatieve loeren door deze ontwikkeling. Met name de authentieke eilandbewoners binnen huiverig haar eiland kwijt te rijden. De grootste part van de eiland is afhankelijk, economisch afhankelijk van het toerisme. Dus 80-90% direct en indirect afhankelijk. Dus het kan net lieke vol worden als in het heerseizoen, maar dat het wat voller worden maai, dat vinden de meeste aanlanders toch wel. De Frieske Waddeilanden had voor de campagne de geerwerking zocht met Texel. Opmerkelijk omdat de 3 ton voor de campagne wat 2 treden terug de provincie Friesland betalen wordt. Die stiepen daarmee dus een concurrent uit Noord-Holland. Het besef is doorgedrongen dat wil je succesvol zijn, dan moet je allereerst de Wadden collectief neerzetten in Midden- en Zuid-Nederland. En dat doen we vanaf vandaag samen met Texel, samen met de 4 Friese Waddeneilanden. En die samenwerking die gaat wat opleveren. Als geheel sowieso is het budget natuurlijk prettiger dat je groter kan aanpakken, breder kan aanpakken ook vooral. Dus ja, dat is toch een belangrijke reden. En je moet de mensen naar de Wadden halen en daarna pas naar een eiland.